Lees eerst twee nieuwe gedichten voordat ik iets anders lees. Overlopen als kneedbaar water over de rand van een emmer, tot je stolt in de mal van een andere hand. Wie in een waakvlam geen kwaad ziet, leeft heilig, weet niet. De lucifers zijn loodzwaar als je ze afstrijkt. Je maakt licht, begint met vuurwerk in het klein. Denk eens aan de blinde kiekendief die denkt dat hij niet wordt gezien. Steeds weer ochtend en door de vogels wordt gezongen van we zijn er nog, we zijn er nog, je hoort het. Als je niet weet of de dag begint of eindigt, omdat je kleurenblind bent geworden, omdat je kattenogen hebt gekregen, omdat je de wereld alleen ziet met je ogen dicht, heb je zelf in handen wat een ander je komt brengen. Kun je het jezelf niet geven? Wil je het delen? Weet je wat dat betekent? Probeer je niet los te laten. Kees Godefroy, een Nederlandse dichter, is bezig met een Rilke-project waarvoor hij allerlei verschillende dichters heeft gevraagd om te antwoorden op een gedicht van Rilke. Dat heb ik ook gedaan, dus ik lees eerst het gedicht van Rilke in vertaling van Art Postuma en daarna mijn antwoord. Afscheid. Hoe heb ik dat gevoeld wat afscheid heet, hoe scherp? Het donker, radeloos gebeuren dat een verbonden zijn, ongewild vreed, nog even aanreikt om het te verscheuren. Hoe weerloos was ik tegen het verdriet dat roepend mij liet gaan, en te aanschouwen wat achterbleef als waren het alle vrouwen, en toch iets kleins en wits en anders niet. Iets wuivends, maar al van mij afgebogen, nog altijd wuivend, amper meer te zien, al bijna vreemd. Een pruimenboom misschien, waaruit een koekoek haastig is gevlogen. En mijn antwoord op afscheid is weerzien. Hoe waar ons weerzien, weet ik niet. Zo ijl, een ziel in wolkvorm aangekleed. Of wil je dat ik wet en weten overtreed en lig jij zacht van tint in het verschiet? Hoe weerloos zijn wij tegen tijd die breekt en krimpt maar eerst nog kruipt. Die seconde opdeelt in een eeuwigheid en als het licht ons huis uitsluit. Een vogel vliegt naar hoger, naar bomen die met wortels naar de grond toe reiken. Zo zit er boven in de bodem en dromen in de kolder van je zien en naar je kijken. En ik sluit af met een gedicht uit mijn bundel. Ik lig in de bocht van de rivier, waar het moeilijk is, daar waar de stroming de kant afkalft. Ik ben een koppige dalm die blijft liggen, terwijl het water aan me trekt. Ik ben solide maar doorlaatbaar tussen mijn tenen. Als ik wiebel, laat ik de vissen weten dat ik meedoe, dat ik stroom. Mijn bed uit, de straat op, de lift in, omhoog en weer naar beneden. Terwijl ik instap en uitstap en waak en ga slapen. Ik stroom, maar verplaats me trager dan water. Bedankt.